Maar hij is dus in de studio, rapper Kiko de Egoïst. Een hele goedemorgen, man. Goedemorgen. Vorig jaar januari, toen begon het eigenlijk allemaal. Toen belde ik jou hier op zender. Want toen zat je eigenlijk midden in een internetfight met Geen Stijl. Je hebt toen hier op EDFM je verhaal kunnen doen. En zoals gezegd, van alle interviews en alle mensen die ik heb gebeld... die ik heb gebeld de afgelopen 99 shows... ben je toch wel echt een van de mensen die eruit sprong. Natuurlijk zijn we hartstikke benieuwd hoe het met je gaat. Ja, het gaat hartstikke goed met mij. Ik maak nog steeds veel muziek. Ja. Dus er is geen site die me kan laten stoppen in ieder geval. Dus, nee. Nee, ja. Weet je, wat moet ik er verder van zeggen, weet je? Ik bedoel, het is gebeurd. Ik ben een jaar verder. Ik heb eigenlijk nergens geen last meer van. Nee, heel goed om te horen, ja. Dus, ik heb eigenlijk alleen maar meer luisteraars en meer mensen die mijn muziek downloaden. Dus, ja, nou goed. Want wat heb je het afgelopen jaar allemaal gedaan? Waar ben je druk mee geweest? Met mijn leven, man. Ik heb, ja, ik bedoel, ik maak niet alleen muziek. Nee. Ik heb gewoon een gezin. Mm-hmm. Ik heb een baan. Ja. Dus daar ben ik veel druk mee. En ik ben natuurlijk gewoon bezig met albums maken. Ja. En clipjes uit te brengen en dat soort dingen, weet je. Want heb je veel muziek uitgebracht de afgelopen tijd? Ja, 2 EP's. Oké. Okay. Dus, ja, de Bangers 2 EP. En ja, daarvoor toen, ja, de Neggy, daar is het allemaal de Burgemeester EP. Ja. Daar draai ik allemaal op. Ja. Daarna heb ik King Kong uitgebracht en toen kwam Bangers 2. Ja. En nu zijn we binnenkort toe aan Waar Gebeurde Feiten. En dat is over het algemeen eigenlijk een hele serieuze cd. Ja, oké. Okay. Dat over mijn leven gaat. Dat is een nieuwe cd. Wanneer komt die uit? Nou, ik hoop over 2 maandjes. En okay. Dan hoop ik ook gewoon mijn eerste videoclip daarbij te droppen. Dus, oh, nice. Als mensen me volgen op Facebook of dan kan je dat gewoon checken. Ja. Want heb je naast die cd nog meer op de planning staan voor het komende jaar? Ja, ik heb een klein labeltje, CC Records, mm-hmm. En daar doe ik wat met wat jonge jongens. En binnenkort komt er een tape uit van RMC en mij. RMC en Kiko de Egoïst, CD heet Jong Geleerd is Oud Gedaan. Ja, oké. Okay. Het zegt genoeg, weet je, hij is nog jong, ik ben oud. En, Ja. Dus dat is wat gaat komen. Oké, okay, leuk om te horen. Ik denk dat we klaar zijn voor de live track, want je gaat een track live rappen hier in de studio. Ja. Hoe heet die en waar gaat die over? Het nummer heet Kleine Jongens Worden Groot. Het gaat eigenlijk over een jongen, weet je, die van allerlei dingen meemaakt in het leven. En jullie moeten verder maar gewoon gaan luisteren, weet je. Oké. Ik denk dat we eventjes wachten totdat iedereen in de studio is. Want er zijn live gasten vandaag in de studio. Rick! Kom eens! Rennend naar zijn stoel. Mag even. En daar is Maarten ook. Heel leuk, jongens. Goedemorgen. Rick, jij komt hier eigenlijk speciaal naar de studio om rapper Kiko live te zien rappen. Ja, zeker. Heb je nog een vraag voor hem? Oh, dat is lastig, zo on the spot, maar... Ja. Nu is je kans. Vuur. Maarten, heb jij anders? Maarten, zanger van de Dutch Gents. Jullie spelen zometeen ook live. Jij bent er al, ook voor rapper Kiko. Wil jij nog iets weten van hem? Nee, dat had ik voor moeten bereiden. Nee, ik ben er gewoon... ik wil, na 0318 wil ik gewoon heel graag een live performance zien. Oké, het wordt een serieus nummer in ieder geval. Nice. Geen 0318 track. En daar is ook Jacques, kom erbij! Jacques, onze vaste voetbalanalist, jij komt zo meteen lullen over voetbal. Dit is Kiko de Egoïst, rapper uit Ede. Heb je nog een vraag voor hem, of niet? Wil je nog iets van hem weten, of zullen we gewoon naar de live track gaan? Ik ben hartstikke benieuwd naar de live track. Oké, okay, dan gaan we daar naartoe. Dit is rapper Kiko, live op Ede FM. Caesar Records. Kiko, CZ Records, 0318. Die kleine jongen die werd groot. Hij heeft voeten leren door het missen van de boot. Door de weg die hij koos. Hij is zijknap door het leven in de goot. Maar hij hield zijn hoofd hoog. Die kleine jongen die werd groot. Hij heeft voeten leren door het missen van de boot. Door de weg die hij koos. Hij is zijknap door het leven in de goot. Maar hij hield zijn hoofd hoog. Ik zie een kleine jongen en zijn leven is perfect.
Hij kon toen niet weten dat het leven slechter werd door de zetten van zijn pa. Waarom ging die weg bij zijn ma? Alles was goed voor mekaar in die tijd. Maar toen begon de strijd. Hij verhuisde met zijn moeder naar een achterstandswijk. Daar begon de slechte tijd van verdriet en pijn. Daarom wou hij ook niet thuis zijn. Hij danste met de duivel, hij ging de straten op. Hij was vaak te vinden in de coffeeshop. Er was toen ook geen pa die hem aan zijn haren trok. Nu zit hij op de blaren door de daden op zijn blok. Zijn leven is een bitch, hij heeft het nu wel beter op de rit. Zijn leven op de straten, ja dat is geschiedenis. Gelukkig heeft hij nooit moeten zitten in de lik. Of ligt hij nu al in een kist? Die kleine jongen die werd groot. Hij heeft moeten leren door het missen van de boot. Door de weg die hij koos. Hij is zijkant door het leven in de goot. Maar hij hield zijn hoofd hoog. Die kleine jongen die werd groot. Hij heeft moeten leren door het missen van de boot. Door de weg die hij koos. Er is nu veel veranderd in het leven van die jongen. Hij is nu een man, hij heeft zijn vrouw gevonden. Nog steeds zijn er wonden, maar die zijn aan het helen door de liefde van zijn leven. Maar hij weet ook dat de liefde je kan breken. Vriendinnen werden exen, het was hem niet gegeven. Hij kwam in problemen, hij verloor zijn huis door een chick. Want liefde dat maakt blind, hij leerde van zijn fouten. Hij is aan het bouwen zonder priks, met precisie als een goudsmid. Hij is al begonnen aan zijn nieuwe leven. Zorgen voor de kids en werken om te eten. Zijn family is hem alles, niemand kan dat breken. Het leven op de straat, dat ligt in zijn verleden. En die man ben ik. Dus ik kan het weten, en die man ben ik, dus ik kan het weten. Die kleine jongen die werd groot. Hij heeft moeten leren door het missen van de boot. Door de weg die hij koos. Die die koos. Hij is zijkant door het leven in de goot, maar hij hield zijn hoofd hoog. Die kleine jongen die werd groot. Hij heeft moeten leren door het missen van de boot. Door de weg die hij koos. Die die koos. Hij is zijkant door het leven in de goot, maar hij hield zijn hoofd hoog. Die kleine van de boot door de weg die die koos. Hij is zijkant door het leven in de goot, maar hij hield zijn hoofd hoog. Die kleine jongen die werd groot. Hij heeft moeten leren door het missen van de boot. Door de weg die die koos. Hij is zijkant door het leven in de goot, maar hij hield zijn hoofd hoog. Kleine jongens worden groot is te luisteren op YouTube. Je kan hem downloaden op de Bangers 2 EP. Check mijn Facebook, Kikko de Egewis, YouTube, CSR Records TV. Even ongezouten promotie. Ja, gaaf jongens. Rapper Kikko, live op Ede FM. Het was een hele gave track. Leuk om je weer gesproken te hebben. Ja, thanks man. Even bijpraten weer. Zeker. En daar hoor ik de volgende gast alweer aankomen. Het is druk. Hey, hartstikke bedankt dat je er was. En nog een hele fijne donderdag.